Ik lees u voor uit Jesaja 33, vers 22. De Heer is onze rechter. De Heer is onze wetgever. De Heer is onze koning. Hij zal ons redden. De Heer is onze rechter. De Heer is onze wetgever. De Heer is onze koning. Hij zal ons redden. En het leerwoord uit Lucas 9, vers 20. Jezus zei tegen de discipelen: en wie ben ik volgens jullie? Petrus antwoordde: de door God gezonden Messias. Jezus zei tegen de discipelen: en wie ben ik volgens jullie? Petrus antwoordde: de door God gezonden Messias. Vader der vaderen, Heer der heren, onze rechter, onze wetgever, onze koning en redder, dank u voor deze morgen. Dank u dat wij bij u kunnen komen. Wat een vertrouwd gevoel is dat. Een geborgen gevoel. Dat wij beschermd zijn door u. Dat wij door u gered kunnen worden. En dat wij zomaar bij u kunnen komen. Onaangekondigd. En dat u ons ontvangt. U neemt ons aan. En u beschermt ons. U neemt ons in uw machtige armen. Dank u, Vader. Dank u dat wij het voorrecht hebben dat we bij u mogen komen. U, de gezonden Messias, door God gezonden om te redden, om te bevrijden, om te bemoedigen, om vrede en rust te geven. Dank u, Vader. Brengt u rust. Brengt u vrede. Brengt u genezing. Brengt u gezondheid. Brengt u alles wat we nodig hebben, Heer. En wij danken u daarvoor. Wij loven en prijzen uw nooit volprezen naam. En danken u dat wij kracht mogen putten uit uw woord. Dat wij mogen gaan en niet moe worden. Dat wij mogen zeggen: uw koninkrijk komen. Dat wij mogen komen tot u, omdat uw vreugderoep zo uitdagend klinkt. En dat wij weten dat de wereld ons deze rust en deze vrede niet kan schenken. Dank u, Vader. Red. Hoor, verhoor, ook in deze moeilijke tijd, o Vader. In de naam boven alle naam van Jezus Christus. Amen, ja, amen.